Geländer viert weer vaste lopen, zetten ze weer aan de kant. Vlarinnikers en Vlarissen, allemaal hartelijk welkom op de Sleuteleuvendracht 2019. Vlarinnikers en Vlarissen, die volgen aandacht voor de binnenkomst van het regiment Oud-Adjudant de Vlarissen, gevolgd door de Stadsvastenlovensvereniging de Vlarissen, met in hun midden prins Hidde de Eerste, de jeugdprins, en prins Bas de Eerste. Gerrit Butemars.